belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Vakbond UGTK-KATMU wil een reactie van de overheid op de financieel moeilijke situatie waarin ABC Busbedrijf zich momenteel bevindt. Dat heeft Wendel Meulen van de vakbond tegen de Extra gezegd. Er is al lange tijd sprake van een slechte financiële situatie bij ABC Busbedrijf en het bedrijf heeft ook om steun van de overheid gevraagd, maar daar is tot nu toe geen reactie op gekomen. Wendel Meulen wil dat de overheid zo snel mogelijk reageert om op die manier rust terug te krijgen binnen ABC Busbedrijf. Op Curaçao zijn vorig jaar veel minder misdrijven gepleegd dan in de voorgaande jaren. Dat is een direct gevolg van de verschillende coronamaatregelen, zoals het instellen van een avondklok. Dat heeft minister van Justitie Quincy Girigori gisteren gezegd. Er zijn vorig jaar 13 moorden op het eiland gepleegd, terwijl het in 2018 nog ging om 21 moorden en in 2017 om 27. Ook het aantal gewapende overvallen is flink afgenomen. In 2019 werden er ruim 400 gewapende overvallen gepleegd, vorig jaar 270. Het aantal inbraken is met bijna 20% gedaald en het aantal inbraken in auto's met 60%. De enige stijging is te zien in het aantal gevallen van relationeel geweld. In 2019 ging het om 120 meldingen, vorig jaar betrof het bijna 200 meldingen. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De Curaçaose minister-president Eugène Ruggenaat heeft gisteren aangekondigd dat het land gaat beginnen met het uitvoeren van 20 projecten. Dat gebeurt in het kader van het Landspakket. Hierover zijn 2 maanden geleden afspraken gemaakt met Nederland bij het tekenen van een politiek akkoord tussen Curaçao en Nederland. Bij de projecten gaat het onder meer om investeringen in het onderwijs, behoud van werkgelegenheid en versterking van het investeringsklimaat. De Extra schrijft over een opmerkelijk verhaal over het gezin De Vroet Jacobs. Die kwamen eind vorig jaar aan op Curaçao vanuit Frankrijk, maar werden teruggestuurd door immigratie. Ze weten echter niet waarom ze zijn teruggestuurd. Het gezin kwam aan per business class en had aan alle voorwaarden voldaan van de coronamaatregelen. Maar volgens immigratie konden ze niet het land binnenkomen en werden ze teruggestuurd. Tot nu toe weet het gezin De Vroet Jacobs niet waarom ze zijn teruggestuurd. De vrouw is geboren op Curaçao en ze bezoeken het eiland regelmatig. Op Curaçao vindt er, in tegenstelling tot andere landen binnen het Koninkrijk, geen kwijtschelding plaats van belasting- en premieschulden. De invorderingswet kent kwijtschelding ook niet als begrip. Door schuldsanering in de wet op te nemen wil de MFK de tax compliance op het eiland verhogen. Voorwaarde is namelijk dat de belastingschuldige een deel van de belastingschulden betaalt en nieuw opkomende belastingen tijdig en volledig afdraagt aan de ontvanger. De MFK heeft gisteren het plan gepresenteerd. Emilou Capriles wordt de nieuwe parlementariër voor de partij PAR. Dat meldt de Extra vandaag. Vanuit bronnen binnen de gele partij heeft de krant begrepen dat Capriles klaar staat om Yasser El Ayoubi te vervangen. Die heeft, zoals bekend, onlangs laten weten dat hij zijn zetel terug wil geven aan de partij. Capriles staat 11e op de verkiezingslijst van 2017. Medewerkers van het ministerie van Economische Ontwikkeling zagen gisteren 2 mannen groente en fruit verkopen op straat in Otrabanda. De 2 hadden geen vergunning voor de verkoop, maar ze zijn ook illegaal op het eiland. Daarop is de groente en fruit in beslag genomen en overhandigd aan een stichting die zorgt dat het bij mensen terechtkomt die het goed kunnen gebruiken. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.